De iMopox HB-coating heeft een hoog vaste stofgehalte en is daarom na het aanmaken wat lobbig. Voor de applicatie kan het best gebruik gemaakt worden van de iMopox Filterroller. Gebruik geen schuimroller omdat de aangebrachte laagdikte dan te dun is. Door het hoge vaste stofgehalte kun je met de iMopox HB-coating bij een onderwatersysteem snel laagdikte opbouwen. Breng je iedere 8 tot 24 uur een laag aan, dan kan dit zelfs zonder tussen de lagen te schuren gebruik je de Eimopox HB coating als tussenlaag om later op af te lakken, dan dien je de coating met 10% Eimopox verdunner af te dunnen om een glimmend en redelijk glad oppervlak te verkrijgen. Breng van de Eimopox HB coating 100 ml per vierkante meter vloeiend aan. Hoewel lastig te zien, is rechts glimmender en gladder. Dit scheelt een hoop schuurwerk voor je begint met aflakken.